Je pakt je terug, hè? Auw. Hoor je hem? Zei ze auw. Nu gaan we lekker. Echt helemaal zo. Vechten! Oh, Noord die boer. Oh nee, hij wordt niet boer. En dan gaat hij janken, lekker voor hem, hè. Oh! Ja, ja! Kijk. Oh nee, hij gaat weg bij de camera. Oh, daarachter staat een hele grote aap. Nee, wacht. Kijk, daar is een hele... Oh, dat is die al weg. Oh, dat was een geest. Oh, ik moet naar huis. Nee. Hond. Je sukkel van... Timo wordt nu nog 1 keer in elkaar gehouden. Daarna is het einde van deze... Oh. Mensen, het is heel erg gevaar. Hij is zo gek geworden. Nee, hij komt achter me aan. Jezus. Nee. Ga je iemand in elkaar? Nee, niet achterna rennen. Geef hem op, joh. Nou, rustig aan, man. Of anders gebeurt. Kom achterna rennen dan. Wat je... Ik zal mijn schoenen even aan doen. Dan ben ik super snel met rennen. Hij zegt dat hij snel is met rennen.